Italië staat bekend om zijn krachtige rode wijnen. En deze Morlino di Scanzano is daar een heel mooi voorbeeld van. Het is een wijn uit het zuiden van Toscane. Hij is gemaakt van de Sangiovese druif, de meest verbouwde rode druif van Italië. En de druif die heet daar Morlino. Dus vandaar de naam ook Morlino di Scanzano. Nou, we gaan hem even openmaken uiteraard. Het is echt een Italiaanse wijn, robijnrood van kleur, een kleine oranje verkleuring in de rand. Een hele zoele geur, echt dat Italiaans ook weer, veel hout, veel vanille, veel kersenfruit. Kersenfruit komt ook terug in de smaak, samen met wat donkerfruit, wat bramen en een beetje pruimen. En de vanille van de houtrijping die zorgt voor een mooie, zachte, maar volle wijn. Wijn die ook heel goed is bij Italiaanse gerechten, bijvoorbeeld pasta met rode saus. Maar ook een erg mooi alternatief voor de Chianti. Hij is wat krachtiger. Deze gaat mee naar huis.